ik ben hier bij International Mall voor het Fernandes evenement. En ik ga jullie even meenemen, wijzen hoe het binnenin is. Kom met me mee. Naar de entrance, we zijn even verdwaald. Hey, ik wil een foto maken hier. Wie was daar de middag? Wat die? We gaan zo meteen zeggen, iemand staat voor op punten.